Hè? Ja, we winnen weer even een weekendje voort. Dat gaan we vorige keer was natuurlijk. We staan op Camperpark Nuverstee in Borger. Heel bekend om dit draaiplateau wat je meer zag. Zie je het maar eens op Campercontact. Daar staat het wel op. Nou, het belooft een prachtig weekend te worden, qua waar. En hier zetten we een model. Voort dadelijk op nummer 1. Wat dat voor is. Nou, we staan hier correct natuurlijk alleen, dus dat kun je melden. Oh, en ze zijn aansluitend bij ons. Nou, hier staat het. Oh, 2016 ben je direct al eens. Wat leuk dat je hem trouwens weer zoeken. En hij heeft nou de vorige vlog net zien. Zul die dan even weer waarom? Dan ben je voor vandaag helemaal op een hichte, no? Ja, en we dan ook voor vandaag even naar beneden. Zet het beltje gewoon, hè? Dan krijg je de volgende keer even een seintje dat er weer naar je vlog online komt. Wat het goed is, hebben wij morgen te zijn en dus no weg. We hebben het eten op en afwasken natuurlijk en dan gebeurt dit. Hallo. Een beetje, ja. Ja. Heb ik die man jetzt geholfen, hè? Ja, dat is ja. Spreken ze Duits en de vreugde is in het Engels. Ja. Mooi, hè? Ja. Hij is een German. Ja, dat is Duits. Ja, hij is een German. Nou, we zijn nog steeds bij hoor, je. Goedemorgen. Snuggen. Het was heerlijk slipje, het weer heerlijk rustig. En maar we gaan eerst maar even ontbijten. Maar eerst even een beetje wakker worden en de koffie zetten. Dus dat doen we eerst. Koffie. Ja, en wat zeggen jullie doen? Nou, de regering bepaalt natuurlijk, dus dat wordt fietsen. Beginnen? Dat weet ik niet. Maar dat zullen we doen. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. Zo maar worden. Ongeveer, ik rooieer het altijd meestal. Ik kreeg trouwens laatst op zijn filmpje van me, ik kreeg het verzoek dat ik een beetje beschaafd Nederlands praat. Nou, die ga ik beantwoorden. Maar degene die dat vregen, die kon net beschaafd Nederlands schreeuwen. Dus die ga ik in ieder geval een paar tips jongen hoe ze schreeuwen. Ja. Mensen. Nou, bij mij ziet er dat de koffie aan het klaar is. Of in ieder geval 30 hier doen.
ballentas in je even op. Ik zit er gewoon dikke in je steen. Kijk eens aan. Even zien wat erin zit. Een tasje. Goedemorgen. Ze zijn wel paraat. Hoor. Die Duitser van juist. Nummer 1. Naar de koffieshop troren we dan spul op tafel. Ik ga beginnen met de dag. Ik zei kijk, we moeten eerst even vlaggen dat we erop uitgaan. Maar dat vindt de direct zelf helemaal niks. Dan in ieder geval, hoe lange tocht hebben we? 50. Nou, dat wordt dus 28. En aan het einde van de rit dan zullen we hem vertellen wat het worden is. Nou, later. Go. Ik fiets toch altijd achterom, ik weet nooit het paard, hè. En krijg voort, maar het jasje maar bonnen. Het waait, de wien is wat kouder dan dat we dachten. En we gaan een soort bosk, zei Dieter krijgt. Dat is dus net een echt bosk, maar een soort bosk. Nou, in ieder geval jas gewoon en dan door. Zo. Er staan oude bordjes op. Deze komt uit Zweden. Dat is nou de mooiste. Vind ik. Ik heb wel in de tuin gaan. Schat is nou nooit maar boven meer dan los, want we al binnen die naam en peri voor. Ja. Ja, Roundup zal wel naar mij. Nou, en door. Ik ben bij de polshoogte. Zie je er een wat eten? Of eten, even met drinken. Als ik de fiets daar eruit krijg. Dit is een hele grote uitkiektour. En je krijgt een hap eten trouwens, hè? Polshoogte hier. Maar die tour, ja, dat maakt natuurlijk wel even een beetje op eigenlijk. Dus ik moet even chillen, hè. Dat is een heel eind die kant uit. Dus we beginnen met de wandeltocht. Dus de regering wil net mij. Dus zit je onder met de fiets.
Dit zou zo'n versneld plaatsje weer aan. Als je dat eigenlijk zwaaien wil, dat weet. Hoi! Ja, ze zwaaide ik nou. Nou, we moeten dan heel eind. Oh. Nou, ik hiem je nou al. Maar dit is het begin. Ja. Nou, wish me luck. Ik ben maar echt trappen. Misschien krijg ik zelfs wel hoogtevrees. Of valt het ook nog wel mee. Maar het zei dat ik net hier meer zo. Maar naar beneden gaat makkelijker. Het zijn er maar 2. En de laatste. Ja hoor. Potverdikkie. Echt niet in conditie. Nou, daar hebben we krek zitten. Ergens beneden. Zit de vlucht daar ergens. En, hier met zijn parachute. Oh, treien. Hier 2 treien. Draaienbosk. Kun je mooi verstoken hier van het hout. Er zit natuurlijk wat nijs in dat verschiet. En de meesten die me wat kennen van dichterbij, die weten dat al joh. Maar dan komt houtstoken ook een beetje in de buurt. Dus het wordt aan een denkje. Dus ik zou nou overal al bjem lezen hier in het bos en denk van die haal ik ook maar in de hoes. Kloven en dan ga je er misschien nog wat om. Hè? Nou, we hadden je boven wel zien. Hè? Ik zal de reis naar beneden inzetten. Ik zal even zien of ik een politie zo. Nee, die zoek je mij net. Nou. En door. En beneden gaat het makkelijker. De voelsbesluit hier zal hier. Ik denk dat de regering er ergens in naartoe laat zijn de baan. Nee, dat is. Nou, ik had voel. Wie maar niet een paard omheen gelukkig. Dat is weer net zo moeilijk. En door. Goed zo. It's a new day for a high. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I'm feeling now every second, every hour of the day.
Niet dat we complimentjes aan, want 50 kilometer is echt 50 worden. Ondertussen ben we weer om op je plakje. It's a new day for good times. I just turn the page, let it ride. What it like. 50 kilometer. Op een kap en neer noemen daar. Netjes. Oh ja, complimenten. Ik ben op vregen, maar dat is te erg. En dan zullen we eerst de vechtlijn doen of zo. Bam. De politie zit al lekker, maar ik ren hier even naar het einde toch. Dan kijk ik drone even de lucht in gaan. Ik ga van boven eens even zien hoe dit plakje er hier uitziet. Nou, wat shots maken van de camping. Ik wil er altijd, want dat ging ik weer mis. Ik ging al een hele opname maken en bleek dat het ding net opname ging. Maar hoe dan ook, ik wil het altijd spannend vinden, met zo'n ding verlengen. En dat is ook puur omdat je dat net vaker nou doet, denk ik. En ja, voor de lol een beetje verlengen, vind ik, dat is ook zo'n dingetje. Maar in ieder geval, dus dat bleef altijd wel een beetje spannend. Zie je er, ze krijgt een hele klute voels, zie je er om die drone heen. Als een hel is hem naar beneden. Al lang vooral kort, de drone shots. Hier komen ze. Het is snijn. Moederdag. Prachtig mooi waar. Maar natuurlijk ook nog wat gebeuren. Dus de je klooienbak maar even leeg. Nou, we zitten weer op 20 minuten. Dit klusje, dat doe ik nog even. Als je hem dan ondertussen even op het toempje drukken. En weer even abonnee. Dan zullen we hem de volgende keer weer. Nou, er staan al een paar mensen in de regen. Dus nog even wachten. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen